als het goed is. Kan jij kijken? Ja, ik kan. Dan weten we of hij het doet. Altijd zo fijn. Ja, ik sta Ja, sowieso. maar je zegt dat ik doe even. Oké. Ja. Dus ik- Oké, dan is het goed. Ik kan er niet kijken, want ik kan niet meer inloggen. Echt, ik krijg ook steeds mailtjes. Somebody attempted to Google, weet ik veel. Shit. Maar je bent je wachtwoord kwijt. Ja, maar ik kan ook geen nieuwe toegestuurd. Krijg ik zo'n code en dat werkt dus niet. Jij bent het niet. We kunnen niet verifiëren dat jij het bent. Ja, dan moet je even met ze bellen. Ja. Zo, het is heel langzaam. Ik doe wel gewoon Skype open. Maar ik ben dood. Kijk, dit blijven mensen niet toevoegen. Moeten we de camera op ons richten? Is dat iets? Ja, dat is wel zo gezellig. Ja, anders klopt het ook niet met wie ze. Zit er ook nog iemand? Zo. Oké, oh, dat duurt even natuurlijk. Hij heeft... Ja, Ja. er zit een vertraging in natuurlijk. Yes. Nou, we zijn twee mensen aan het kijken. Ja, dat Kijk. ben jij. Ben jij? En ik nog niet. Oké. Dat is ook iemand anders. Spannend. Oeh, exciting. We're live again. Yay. Oh, ik moet natuurlijk wel kijken of er vragen gesteld worden. M&EM. YouTube. Oh. Yes. Kijk hier, kijk. Oh nee, ik kan. Hey Frank. Okay, ma'am. Yeah. Okay, Frank, we're going to answer your question in English, okay? Perfect, yes. Zie je zijn vraag ook al, ja? Zijn opmerkingen. Okay, I think. Oh, yeah, English, Yeah. sorry. Yeah, we'll translate the question in English. What Frank wants to do is investigate how the consumption of CDs, music, vinyl records, downloads or streams differentiates between 6 age groups. Now his question is that he's probably read somewhere that for each separate group he has to get 270 respondents, so that would be a lot. And basically his question is, if I get less people, his question is it allowed to compare the 6 group with each other if you have less people than 270 respondents per group? And maybe you could say, okay, further research should investigate the same thing with a bigger sample size.
Basically, the 270 thing, it doesn't really make sense. The size kind of depends on what you want to do. So, what kind of research do you want to do, Frank? Is it descriptive or is it an experiment? How many respondents do you have right now in total? Okay, yeah, Frank just typed that it's indeed descriptive research. Okay. 306, that's already quite a lot. Do you know, Frank, also how many are in each of these 6 age groups? Have you looked at that? Yeah, and is it about equally distributed, or are there 5 in one group and, I don't know, 100 in another? I'm not quite sure if I understand. I'm not quite sure if you understood this correctly, Frank. How much do you have in each of the 6 groups? So you have 306 in total, but how much are in each age group? Is that equally distributed, or are there big differences? 25 in age category 13 Okay. to 18. Okay. You would expect around 50. That would be nice, but Yeah. all right. Okay. We're getting an overview. Nobody on Skype yet. Ik had voor mij mijn onderzoek doorgestuurd. Heeft u die daar? Ben jij NO? Ja. Oké, ja. Daar hebben we naar gekeken. Dat is van jou. Kom maar even hier. Thijs kan heel goed deze vraag beantwoorden. Ja.
we have another question as well. The question is from Rob. Hi Rob, by the way. Nice to have you with us. He also posed the question in Dutch. I'll translate it into English, and if that's okay with you, Rob, I'd also like to answer in English. So, his question is, he did an experiment and he compared two groups. And he did find differences, but he did a t-test and they were not significant. What was the p-value actually, Rob? Do you have that? Do you have easy access to it? Anyways, the p-value was probably higher than 0.05. And his question is, okay, it's not significant. Can I still compare these results and discuss them? Well, you can certainly discuss them. And what you could do, because basically you would have expected a difference on the basis of the theory. So it's still interesting that you didn't find anything. What you should do is, in your discussion, answer the question, why was there no difference? Is there a theoretical reason? Maybe the theory doesn't really apply to your target group. And if so, what would be the reason for this? Maybe you can find other researches as well where they didn't find something, or maybe where they did find something, and that will lead you to an explanation. You could also review it more pragmatically, like, okay, could there be another reason, maybe perhaps to do with my method? I think you did an online questionnaire, if I remember correctly, Rob. So maybe that says something about how people answered this. So you can still critically review the results, both from a theoretical stance. You had an expectation, this expectation proves to be wrong. What does that mean theoretically, but also what does that mean for the broadcasting company you did your research for? What would you advise them? So even though you didn't find any significant differences, that's still a very valuable result. Also, a good thing to mention, I guess, is to say that just be honest about these results. Don't try to make it look better than it is. If there's no difference, then there's no difference. And, well, in your case, your manipulation didn't work, and it was about cross-media, so maybe you can write something critically about, I mean, it's quite a hype cross-media, but your experiment seems to indicate that at least for this target group, it may not make much of a difference. Okay, his last question is, where should he do this discussion? Where should he interpret his findings? In the results section or in the conclusion? With quantitative research, the results section is just the numbers, and in the conclusion you compare the numbers to the theory. So in your case, Rob, you should do this discussion with the conclusion. Okay, you're welcome, Rob. I hope Frank is still with us and looking for the distribution of all his respondents among the age groups he made. In the meanwhile, I'm going to get some water.
Okay, Frank is still with us. Okay, so basically among the 6 age groups, he has roughly 50 with each age group. But except for the youngest one, 13 to 17, there's only 25. Well, 50 is enough for your kind of research. Basically, the rule of thumb with quantitative research is that if you have a lot of groups and you're doing descriptive research and you want to calculate percentages, we give as advice have at least 100 per group. But that would then Frank would need 600 respondents. This is too much, so 50 is fine. But the difficult thing is that when you calculate percentages of, okay, for example, how many people have bought one or more CDs in the last 2 months, what percentage of this age group, you're making percentages of just 50 people. Since the word percent means, well, per 100, it's kind of weird to do this with 50 people, but if you're calculating mean, so mean amount of money spent per year on music services or something like that, 30 would be enough. It's just with the percentages thing, you have to be a little bit careful and also give the like the absolute numbers, not just the percentages, but also the absolute numbers. And be critical about them. I mean, you might say 80% of this age group still buy CDs, but I mean, it's just 50 people of this age group, so be modest in your results. And try to get some more with the 13 to 17, because 25 is not really enough. But I mean, if you don't get any more than that, you have to write a thesis, so it would be a drawback, but as long as you discuss it, it's fine, seeing that you have enough in the rest of your groups. So I hope that answers your question, Frank. Also, before I forget, in general, oh, another question from Frank say that he has 30 respondents in this group, 13 to 17. Is it still a good research? Yeah, for this level, it's fine. But be aware of the limitations of your research. It's not a random sample, probably, so basically what these kind of online sample calculators lead you to believe, and that's why we're not really a fan of these tools, is that size matters with research, and not really. What matters is how you select your participants. So getting a random sample of 30 persons is, well, methodologically speaking, better than collecting a sample of 1,000 people by convenience. So
It's nice that they say, oh, if you have 271 or 380 people, your research is reliable. No, it isn't. Reliability has to do with the instruments you use and the way you conducted your research and representativeness. So can I, use this small sample to say something about a larger population? Has to do whether the people you selected for your sample were recruited randomly. Now, almost no student ever manages to get a simple random sample. That's fine, but be aware of the consequences. And the same thing for you, Frank. If you can get more respondents, then that's just the way it is. Try to get as many as you can, but show that you're aware of the limitations. That's the most important thing. Ik wil dit vergelijken met de stappenplan uit de literatuur. In hoeverre heeft het bedrijf dat al uitgevoerd en waarin is het gaten? Oh, and take home message, don't believe the sample size calculators unless you know what the Z confidence interval for a single proportion means. If you don't know what it means, don't use the thing. Maar dan moet ik dus meer focussen op de overeenkomsten, of tenminste iets over. Mensen zeggen dat tegenprestaties is zo'n element wat je mee kan nemen in de interviews. En zo zijn er heel veel dingen die je hier wel uit kunt filteren, die je mee kan nemen. Okay, you're welcome, Frank. Glad I could be of help. Je gaat niet kijken of zij goed bezig zijn in de manier waarop zij vormgeven aan hun sponsorbeleid. Dat wil het bedrijf misschien wel. En uiteindelijk kan je ook een bijdrage daarin leveren, maar je geeft het So, still 6 people watching, I see. If you have any questions, type them in the chat screen. Afke is busy at the moment, but I'll type my Skype name in so you can Skype with me as well. If I can edit the darn thing. Yeah, I can. Tenminste niet samenvattend te zeggen wat ik hiervoor gedaan heb. Dat ik dus een samenvatting geef van
dit zegt wederom eigenlijk in het boek wat je gezegd hebt. Nee, niet in zoveel detail, want dit ga je verder niet gebruiken. Five watching. Dit ga je geen vragen over stellen. Nee. Dus heb je al die details hier ook. Fewer numbers are declining. Wat je wel nodig en wat je wel kan zeggen, is ik denk dat het overwegend voor vrijwilligers en na-vrijwilligers, dat heb ik nog niet gelezen, Ja. dat zijn belangrijke zaken volgens mij. En dat zou je wel zo, hè, dat je zegt, kijk, de modellen zeggen allemaal dat deze zaken belangrijk zijn. Nou, dan bij het voortraject eigenlijk over contracten maar die dingen kun je wel allemaal uit jezelf afvallen als je gaat. Oké. Dus zo ga je wel. En dan kun je wel zeggen, Pietje zegt dat deze zaken erbij horen en Jantje zegt dat deze zaken erbij horen. Of Ja, met die bronnen die je ja, ja, snap je? En zo haal je dan die bronnen weer aan. Dan kun je ook iets vertellen over wat ze dan gezegd hebben. maar dan niet niet zo in detail detail, wat ik niet daarvoor gedaan. Precies. Oké. En dan heb je ook goede info. Hè? Als je die driedeling een beetje aanbrengt in theoretisch kader, is het ook logisch dat er een soort van driedeling in dat methode moet worden. Hier ga ik vragen over stellen. Ja. Dus eigenlijk moet ik in mijn theoretisch kader, of tenminste eigenlijk de theoretisch kader moet ik even hervormen, zou ik maar zeggen, naar wat ik zo hier een beetje geschreven heb. Ja. En dat er dus een driedeling is van wat er geschreven vanuit de dingen voor economische sponsorschap benadering, tijdens dat het rond is en nu als we naar voren stappen. Precies, en ja, dat zijn belangrijke zaken. Dat blijft wel, daar moet je rekening mee houden als je het goed wil doen. Nou, dan ga je kijken, dan zeg je, oh ja, maar in mijn onderzoek, dat gaan we dan aan het einde kan je, dat zou je niet een stukje kunnen schrijven, want hier staan een stukje samenvatten. Maar dat is eigenlijk maar dit blijven dit belangrijke zaken te zijn, dan kun je ze zo verdelen, dan maak je eigenlijk een serie domeinen en dan vat je het eigenlijk samen. En ga kijken vanuit het perspectief van de sponsoren. Two short practical questions from Rob. He asks, for the Dutch people, do you have to write an English language abstract? And the amount of words, both minimum and maximum, is this including or without the appendix? Well, the first question about the English language abstract, I don't think that's necessary. So just a Dutch abstract is fine, and the amount of word of the thesis is just the body of the thesis, so excluding all the appendices you might have. Nou, het heeft er ook gemaakt Oké, nou ik snap niet wat er staat, wat je duidelijk wil maken. Dit snap ik wel. Ja, het komt hier van dus de stappenplan die ik in heb gestuurd en het adviesrapport wat dus van boven wat ik behandeld heb. Daar maak ik dus eigenlijk een hybrid van. Waarbij dus in het onderzoek De rien? wat in het onderzoek de basis is om op het over. Dus wat ik hier zeg, dat is eigenlijk een beetje een hybrid wat ik uit de literatuur haal. Samenvatting, Omdat het hier verschillende elementen zijn die daar niet genoemd worden. Maar ja, dit is nog wel van sowieso toch dingen die je nu nog eerder neergezet, omdat je dat anders dan niet kunt doen. Ja, dat is dat wordt wel geweest. Doe het niet voor niks. Ja, uiteindelijk, je hebt het gedaan, dus kwam je wel tot dit, wat je hier hebt geschreven uiteindelijk. Ja, oké, maar ja. En daarvoor moet je eerst die andere stapjes doen. Dat zeggen we ook al. Nu, hè, als je hebt natuurlijk al allereerst. Waar studenten nu mee beginnen, is ga eens een aantal bronnen samenvatten. Dat is de eerste stap. En dat is eigenlijk het hele gedaan. Ik heb namelijk een antwoord opgesteld. En de tweede stap is, ga die met elkaar vergelijken en ga een verhaal schrijven. En dat, dan zeg je over, dat is eigenlijk geweldig. Dat is ook het eerste wat ik opschreef. Dit als uitgangspunt. Zo moet je beginnen. Dus jij hebt er niet voor niks gedaan. Je hebt die informatie ook nodig. Je hebt gewoon die informatie ook vergaard. Die je gaat gebruiken, maar je gaat het dan niet opschrijven. Ja, zeker. Ah, 7 viewers now. Welcome, new viewers.
Do you have any questions? Vooraf, tijdens en na, I hope so. in de komende daarover zeggen. And if so, you can type them in the chat box. Niet onduidelijk, omdat de stappen gewoon eigenlijk niet. Ja, dat ik wel Ja, al dat zei. is wel een goede eerste stap, want dan heb je ook de indeling Ja. op voorhand. Ja. Is het eigenlijk zelfs zo'n indeling. Oké. Dus je hebt vooral iets van Ja, dat is natuurlijk iets anders. ja, het is een van de sporten. Ja, En dat ook wel dat heb ik precies, dat heb ik ook wel verteld. Maar dat gaat deze stuk eigenlijk over. Ja. Oké. Dus dat is ook gewoon, dat zit goed. Misschien staan ze, nou dat kwalitatief onderzoek heb ik dat allemaal in maar nou leren hè, welke dingen kwalitatief onderzoek kan doen, dat wil ik focussen. Ja, zeker. Maar dit heb ik er wel bij gezet omdat ik wil weten vooraf, wat hebben zij vooraf gedaan? In de benadering van de sensoren. Ja, maar dat heeft niks te maken met loopbaar. Met de ervaring van de Ja. Ja. Het is ook belangrijk. Ja, hè? Uiteindelijk als je een stukje hiervan zou je mee kunnen nemen, je kunt het even inhouden voor je beschrijving. Dat hebben we ook even gedaan volgens mij. Noem maar op. Hoe zit het nu eigenlijk bij het bedrijf? Ja. Wat doen ze al? Wat doen ze? Ja. Wat ze niet doen, wat ze wel doen, ze doen het vrijwillig, gaan ze iets aan doen. Dus de aanleiding, dit is allemaal wel goed. Nou ja, het is duidelijk waarom je het wil doen. Ja. Ja. Ja, dat is gewoon ja, zo. niet Nee. dat het gewoon niet Nee, je kan wel iets en het stuk wat je hier wil doen, dat zou je hier in rekening nemen. Hè? Dus zou je kunnen bij de relevantie of zo kijken van welke afdelingen zijn belangrijk. Ja, of misschien nog in de discussie en aanbevelingen. Dat het altijd verder onderzoek gedaan wordt in het bedrijf zelf. Aan de aanleiding van de resultaten die je van de sponsoren hebt ontvangen, wat zijn de ervaringen? En juist, hè, dat je zegt, we gaan ons juist focussen, hè, wat dit onderzoek gaat zich nou juist richten op hoe sponsoren datgene wat we doen nou ervaren. Ja. Hè, dus het is eigenlijk een beetje op de relevantie, datgene wat we doen. Ja. Dat vinden natuurlijk mensen daarvan. Ja. Ja. Dus daar hoef je niet heel veel aandacht aan te besteden. Nee, dus dit is eigenlijk het minste wat je aan. Ja, dit is eigenlijk, als je het niet wil plaatsen, dat hoef ik niet een onderzoek. nee, Nee, dat zou het is meer gewoon vooronderzoek zou je kunnen noemen. Ja. Dat zijn dingen die je moet weten en Ja. daar gaan we later iets mee. Ja, maar Ja. dit is niet waar het onderzoek om draait. Het is niet waar het onderzoek om draait. Precies, dat moet je goed gaan uitwerken. Ja. Nou ja, en onderscheid maken als je dit gaat doen, hè, dat je kan. Ja, I think it was first 5 years right now.
wat je wilt gaan doen. Dat is, ja, hier en daar staan vragen, hè, welke vragen zijn relevant, welke niet. Dus je moet even kijken naar de relevantie van alle vragen. Ja, andere hoofdzaken. Precies, maar dan heb je dat ook weer voor nodig. Als dit helder is, dan kan je ook gelijk kijken van, hé, hoe zit het eigenlijk met het instituut consumption? Of die vragen zijn helemaal relevant, kan ik die allemaal wegschrijven en dus bij een van die thema's. Ja. Ja. Participanten en criteria. Ja, nee, ik heb dus in de bijlage heb ik dus een overzicht gemaakt van de soort van 26 beelden. Ja. En daar heb ik dus een gedeelte uitgekozen uit een vak van de Oké, nou gedachte criteria, dus moet je criteria even opschrijven. Kijk, we hebben zoveel sponsoren gehad in de afgelopen 2 jaar. Ja, nee, maar dat is prima. Volgens mij stond het er al. Maar hebben ze ook dat niet dat heel goed voor je staan. Dat is op zich goed. Dat zijn de criteria. Precieze vragen, zoals maar dan hoeft het dus niet uit dat erbij eigenlijk van waar in de bijlage hoeft dat er niet bij te zijn. Nee, ze hebben allemaal lijsten de vragen die passen. Ja, de hoofdvraag misschien voor jezelf alvast doorvragen dingen. Hè? Ja. Ja, vragen om motivatie. Ja, maar hier dat ook dat allemaal niet, tussen dat hoeft niet alles in te bouwen. Nee, maar je moet voor jezelf wel inzetten. Ja, natuurlijk. Het is wel belangrijk dat je je moet inderdaad bepalen waarom een bepaalde onderdeel er dan is. Inzetten. Dat is heel logisch. Ja. Vragen, zijn er dingen van tevoren afgesproken, Ja. tijdens de evenementen, gebeuren er andere dingen misschien. Ja. Ja. Maar dan zou je eigenlijk al op misschien thema's Weer terug in ja. deze gaan. Dus is het lastig, hè? Dat heeft met die analyse te maken. Hoe ga je het analyseren? Wat wordt het dan precies? Okay. Dus daar moet je even over nadenken. Ja. Hoe je dat hanteren. Dat is eigenlijk die delen van de code die is eigenlijk een beetje herschrijven. Ja, weet ik niet heel erg hoor, want meestal staat er wel wat in, maar die zijn eigenlijk allemaal Ja. algemeen ook zeg maar politiek. Gesprek met de mensen, je wil motivatie bij ervaring uitdiepen en politieke theorieën. Goed interview, zeker gestructureerd, er zit een bepaalde structuur in bij jou, met theorieën van vinden. Nou, dan vragen stellen van precies, nou omdat de theorie zegt dat dit een belangrijke zaken zijn bij de mensenzin, komt A, B, C, D aan de orde en bij H zit het over dit en bij B over dat en bij C over dat. Nou, ik ga die vragen stellen aan deze groep mensen, omdat die voldoen aan bepaalde criteria, nou, dat heb je hier ook al in staan, vervolgens ga ik, is dit de manier waarop ik het ga analyseren. Dat is een vraag die je moet analyseren. En die moet je wel eens Dat zou eigenlijk belangrijk zijn in de niet. ja, dat is echt puur voor de uitvoering. Ja. Dat hoef je allemaal niet in
ga je toch pas aan het einde, want je weet niet, je kunt niet zeggen, uiteindelijk als je klaar bent, zit je in de voorstelfase en je denkt erover om die mensen, want die, deze bedrijven, want die criteria die heb je gesteld. Maar hoe zou dat dan in die grond? Nou, ze hebben wel criteria zijn en dat je zoveel bedrijven gaat benaderen en dan dat je deze hebt uitgekozen omdat die daaraan doen. En uiteindelijk ga je, zullen er misschien een aantal afvallen, dus je moet er gewoon weghalen. Dus die halen die spreken er gewoon tussenuit. En als er een nieuwe bij komt, zit je het schrijft de selectie natuurlijk in principe. Als je onderzoek uitgevoerd gaat vertellen, oh, deze mensen hebben het niet gevoerd. En op die reden zijn ze uitgezocht. Dus schrijven wat niet werkt of niet. Want daar heb je niet, het is niet kost. Dus het is op zich prima. Als je naar de aangeeft, en het staat ook in de wasbaan uit. Waarom moet je het? Dat zijn sponsoren, dat lijkt me heel logisch. Die hebben die ervaring. Ja, zeker. Dus het is niet zo ingewikkeld. Nee, inderdaad, dat was het. Maar daar zal nog een criteria van zijn. En met mensen die dus meerderjarig zijn. Ja, en misschien dat er wordt niks set gemaakt tussen grotere en kleinere bedrijven en weet ik veel. Ja, want er heeft er wel in staan dat bijvoorbeeld die Airbus en dat zijn dus belangrijke partijen in de situatie. Omdat we daar dus al grote schaal in samenwerken. Dat is ook prima, dat hoeft ook niet. Ja, dat moet dus eigenlijk vast worden. Ja, maar eigenlijk is het ja, deze 5 ook. Ja. Ja, oké, misschien dat het al. Ja, zou je dit stukje kunnen verwerken. Ja. Dat kan ook. Ja. Precies. En die kan je dus Ja, van wat ga je dan vragen? precies. En dan doe je dat dan Ja, maar die analyse is dus hier, hè? Ja, de analyse. En dan in de analyse daar, wat zeg je daar dan? Zeggen dat je alles op gaat nemen, zodat je Van hoe je, dat je gaat transcriberen, dat je aan de hand van de 3 thema's die je hebt geïdentificeerd, dat je gaat coderen aan de hand daarvan. Dat is de basis voor je op welke manier je dat doet, dat echt niet. op welke manier je dat moet doen. Ja, Als je eenmaal al die gegevens hebt verzameld, dat je gaat zitten en vragen stellen. Ja. Kijken of je niet bulk aan. Op welke manier je het gaat analyseren. Precies, hoe ga je daar nou iets van vinden? Ga je nou iets uithalen? Ik heb dat allemaal, maar daar heb ik de lijst mee. Het staat niet zomaar in je rapport. Je moet er iets mee doen. Ja. Ja? Oké. Heb je daar verder mee? Ja, zeker. Dat doe ik wel. Ga nog wel. Kijk, deze onderzoeksvragen, die moet ik dan straks pas van. Nou ja, dat zijn die 3 thema's dan. Hè? Ja, Die 3-deling bijvoorbeeld, daar zou je vragen aan kunnen hangen. Ja, Als je dan daarvoor zou ik gaat. eigenlijk maar 3 vragen. Ja, dat is dan die voor, tijdens en na. Zou kunnen zijn. Ja. Maar je zou ook een andere verdeling kunnen bedenken hoor. Als je zegt, ik ga naar verwachtingen vragen, dat is eigenlijk ook een beetje voor. Dat je ze zo indeelt. En je gaat vervolgens naar ervaren, dan heb je eigenlijk een tweedeling. Verwachtingen ten aanzien van A, B, C, D. En vervolgens ga je vragen naar de ervaring. Maar dit is allemaal logisch. Volgens zijn verwachtingen. Ja. Tijdens is wat gebeurt tijdens het evenement. Wat is er tijdens het evenement gebeurt in de afhandeling? En wat verwacht je van tevoren? Wat is er van voor de verwachting? Is het waar dan? Maar eigenlijk zijn het dan meer wat zijn de ervaringen voor je evenement. Ja. Is dat netjes gebeurd? Ja, is dat niet dat je moet gaan allemaal. Die staat er allemaal. Ja, oké. 7.
Nee, om ja, advies oké. te geven. Ja, inderdaad. Nee, het is wel een gebruik voor het bedrijf natuurlijk, maar... Ja, dat hij, ja, uiteindelijk natuurlijk, Ja. maar ja. Maar het is niet een probleem voor mij. Ja, deze onderzoek gaat het probleem niet oplossen. Nee, Hè? Dat inderdaad. zei ik de vorige keer ook. Het is meer dat ik ga onderzoeken naar de ervaring inderdaad. Ja, je, gaat, je wil advies gaan geven aan je organisatie over hè, hoe je dat kunt verbeteren, of waar ze beter kunnen benutten. Daar ga je advies over geven. En dat kun je doen door middel van het inzicht geven in de ervaring van sponsoren. Hoe ervaren jullie dat nou, wat we doen? En daar geef ik inzicht in en dan is het aan het bedrijf om daar vervolgens iets mee te doen. Concluderen om eventueel aanpassingen te maken. Jij kan zeggen, oh ik zou hier, ik zou vooral in het spoortraject iets doen, want de sponsoren geven aan dat daar van alles misgaat. Ja. Zo, dat weet ik Ja. niet. Dat zou kunnen zijn. Dus dan is het voor het bedrijfszaak die daar iets mee gaan doen. En uiteindelijk als ze iets mee gaan, nou ja, dan gaat het misschien beter. Maar dat weet je allemaal niet. Nee, ja, dus wij eigenlijk niet van dit stuk ook wel. Gewoon nog wel advies geven aan ze. Alleen zou ik dan misschien het probleem dat er even... Ja, maar dat kun je ook wel. Het doel van het onderzoek is advies geven aan de organisatie. Door middel van, precies, en niet door middel van, hè. Maar het is goed hoor, dat ik afhangen laat en zo en niet voor sponsor gaat. En misschien vanuit het perspectief van sponsoren. Dat is specifiek jouw inzicht. Ja. Dat andere laat je wel staan. Ja. Maar werk je daar en dat staat ook duidelijk. Ja, dus dan had je ook een kop. Ja, inderdaad. Want ik hou dit aan van dat man. Precies. En kijk, die Ja, maar dan
Ja. Oké, en is het dan? Ja, als het Want dan... anders is het een beetje zuur, want dan heb je straks... ja. Dan zeg je, ja, maar ik had het wel leuk uit, maar wij hebben eigenlijk niet gekund. Nee, inderdaad. Nee, daarom. Dus dat, en dan, en omdat ik eigenlijk ook meer, ik denk dat het de aanpassing in de vraag ook zo, dat ik dus nu ook andere vragen ga stellen. Juist. Ja, anders was je naar deze vraag, Ja. uiteindelijk kom je Kom je misschien, met ja, maar deze vraag is nog niet direct kan, maar nee, dan heb je kom dat je zo gedaan. met andere informatie die jij nodig hebt. Ja, daarom. Ja, zeker. Oké, ja, duidelijk. Ja. Ja, Floris, Floris die zei, dat hij niet, over zei dat hij niet echt zoeken was. Oké. Nou, goed zo. Zet hem op. Yes. Hebben we nog wat klantjes? Do you still have clients? No. Hij mag uit, want het is al, we zijn al een uur bezig, denk ik. Ja. Nou. Het is heel rustig, iedereen Ja. zit gewoon op het terras. Ja, Er is ook iedereen- helemaal niemand hier. Behalve jij. Ja, Ja, hardcore. Ja. zeker. Oké, bye. Ik heb ook niemand op de Skype inge...